Ik ben Ad Goede, ik woon ruim 30 jaar hier op de Schelling. Ik heb in het verleden altijd een camping gehad in Oost-Drenthe met appartementen. En daarnaast werkte ik dan part-time voor een bouwbedrijf. In het begin had ik eigenlijk niet zoveel met Oerol op. Ten eerste kwam Oerol helemaal niet op Oost-Drenthe. Dat was meer op West en op Midsland. En we hadden er eigenlijk alleen maar de drukte van als wij heen en weer moesten. En verder, als je in het werk was ergens, dan zou je een huis en dan was je vaak ingebouwd, dan kon je gekald erheen. Maar na geland de tijden begon het ook wat naar Oost-Drenthe te komen, dus je begon er een beetje meer feeling mee te krijgen. Het publiek begon te veranderen. In het begin was het, naar onze mening, wat meer alternatievelingen die hier kwamen. En het werd gewoon een heel gezellig publiek. En ook op de camping begon het langzamerhand drukker te worden. Maar dat was ook nog een nadeel. Daardoor konden we zelf eigenlijk nooit ergens heen. Want op de momenten, die mensen die gingen en kwamen de hele dag door. En dan moest je er gewoon wezen. En je moest toch zorgen dat de spullen nog weer schoon was, dat het allemaal klaar was. En langzamerhand pak je toch een uurtje ertussenuit. Dat je zegt, nou, ik kan even wat kijken. En je krijgt dus een keer een tip. We hadden al jarenlang verslaggevers bij ons in een appartement zitten. En dan hoorde je van joh, dat is leuk, daar moet je heen gaan. Dus nou, dan probeer je toch een paar kaartjes te scoren. Of je kreeg een kaartje van groepen die bij ons zaten. En dan begon je toch langzaam te proeven. Eigenlijk de hele mooiste voorstellen, maar dat heeft iedereen wel. Die hadden wel eens Peer Quint. En zo langzaam krijg je toch het gevoel van, het is toch wel leuk. En je gaat toch gewoon langzamerhand er meer in op. En nu, vorig jaar zijn wij met het bedrijf gestopt. Mijn dochter heeft het overgenomen. Wij zijn naar haar huis gegaan, Vest. En we hebben ik werk nog wel, maar meer vrijblijf, want ik hoef niet zo nodig meer. En we hebben nou regelmatig de tijd. Dus we gaan, mijn vrouw ging al vaak naar het straattheater. En ik ben nou de laatste tijd ga ik met haar mee. Ze durft zelf niet alleen meer. Ze heeft een zware burn-out gehad. Dus dat is een van de redenen dat wij gestopt zijn. En dan gaan we gezamenlijk kijken. En we pakken nou een paar optredens elke keer. En we beginnen het eigenlijk steeds leuker te vinden. Dat mag het wel. Alleen ja, als je met de fiets ergens heen moet, dan wordt het wel lastig. Want ja, de mensen die ontzettend druk op de fietspaden, soms tot 11 uur gaat het wel. Maar daarna is het eigenlijk fietspaden verstopt. En er zijn heel veel mensen die fietsen, maar echt goed fietsen kunnen ze niet. En ze zien van alles, behalve als ze rijden moeten. Dus dat is wel eens een keer even wennen. Het valt me ontzettend mee dat er toch niet zo gek veel ongelukken gebeuren. Je zou wel denken dat het meestal wel allemaal goed afloopt. Maar goed, het is op zich vind ik Oerol een hele goede ontwikkeling op de Schelling. En ik ben toch wel blij dat het er is. Aan de andere kant ben je ook wel weer blij dat het weer over is, dat er komt de rust. Dus nou, dat was het even.